Het is jaren, zo niet eeuwen geleden, dat ik een cd van Kinderen voor Kinderen heb gekocht. Maar ja, hoe lang is het geleden dat ik überhaupt een cd heb gekocht? Wie had dat kunnen denken? 13 jaar na Out on My Own sta ik naast Michel. Ja, even vastleggen. Maar nu Kinderen voor Kinderen, Michel. Huiswerk. Wat niks goed. Huiswerk. Blote voeten, ja, 18 punten. Ja, nee, 18e plaats. Niet zo hard. I never felt so free in the choices of my life. Hoe ben je aan Kinderen voor Kinderen gekomen? Op een dag werd ik wakker met een wijsje. Nee, niet met een wijsje in mijn hoofd, maar wel met een gedachte in mijn hoofd. Wat zou ik het fantastisch vinden om weer in een mooie productie te staan. Met mezelf, maar ook zingend. Het feit dat wij zelf de muziek ook mogen gaan maken met instrumenten, dat vond ik echt heel leuk. Dus dan word ik ook eens voor het eerst een beetje een muzikant. En ik vond het heel leuk om eens een keer met kinderen te werken. Ik had geen werk en dan word je gebeld en dan denk je, nou, laten we eens kijken of dat iets is. Dus dan stap je daarin en ik had geen idee wat ik moest verwachten. En aan het eind van de week kwam ik daar dol enthousiast uit. Ja. En van beide partijen was het eigenlijk meteen een match eigenlijk. En wilden we gewoon heel erg graag met elkaar werken. Ik heb wel veel dingen voor kinderen gedaan, maar nooit met kinderen. Dat leek me eigenlijk ook wel leuk. Wat maakte je enthousiast? Ik stond eigenlijk achter de complete productie van de Kinderen voor Kinderen. Ja. Het is namelijk echt niet zoals je Kinderen voor Kinderen gewend bent. Het is echt een leuke familiemusical geworden. Met een smaakvol verhaal. En de liedjes worden op een nieuwe manier te horen gebracht. Wij gaan zelf ook de muziek maken. Dus het wordt echt super persoonlijk daardoor. En daardoor echt een familiemusical. Ja. Elke keer weten ze gewoon weer met zulke mooie liedjes, maar ook fijne, happy liedjes, iedereen te raken. Ja. Dus altijd voor iedereen iets. Van muziek laat je dromen, je dromen uitkomen. Muziek is een taal en die verstaan we allemaal. Laat ons stralen, muziek. Hoe speel jij? Wat doe jij daar? Ik speel de vader die eigenlijk al overleden is. En je ziet mij op het toneel naast mijn zoontje. En gaandeweg kom je erachter dat ik dus eigenlijk er niet meer ben. Maar in de fantasie van mijn zoontje, van de Guus. Ja. Van het hoofdrolspelertje, dat kleine jongetje wat de hoofdrol gaat spelen. Ik ben meester Jip, dus ik ben de muziekleraar die muzieklessen geeft met de kinderen. Ja. Een lastig opvoedbare klas die door muziek wat aardiger worden eigenlijk. Dat is het idee. En zo volg je eigenlijk Guus in zijn proces om ermee om te leren gaan dat ik er niet meer ben. Ik ben een soort reddingsactie. Dus het is een moeilijk opvoedbare klas. Ja? Dus dan halen ze maar meester Jip binnen die met muziek nog wel eens wat dingen voor elkaar krijgt. Je bent een wonderdocent. Ja, zo'n beetje de Mozart onder de docenten. Ik ben Hendrik van Kampen. En dat is een schooldirecteur die in het begin eigenlijk helemaal niet zoveel met al die leuke liedjes en muziek heeft. Ik ben de vrouw van meneer Van Kampen. Ik wil gewoon dat er goede resultaten worden gehaald, dat zijn school het goed doet, dat hij zijn targets haalt qua punten. En die man is een beetje van het gereelste leven. Hmm. Maar de vraag is of hij dat aan het eind van de musical nog steeds is. Nee. Met zoveel kinderzielen, ja, zal hij toch wel smelten. Ja, misschien wel, ja. Ja. Een plekje vinden in de wereld. Een plekje vinden thuis. Bij je ouders, op school. Een plekje vinden voor je verdriet. Het gaat eigenlijk over hoe je leert omgaan met verlies. Of hoe je dingen, vervelende dingen die je gebeurt, die je gebeuren, hoe je daarmee om kan gaan. Mm-hmm. En in dit geval vinden kinderen hun troost in de muziek. Muziek maakt ons één en daarom zijn we nooit alleen. Nooit alleen. Want muziek laat je dromen, je dromen uitkomen. Weet je al aan welke Kinderen voor Kinderen classic song bent gekoppeld? Wat ga jij zingen? Waarschijnlijk ga ik beginnen met Wakker met een wijsje. In Waanzinnig Gedroomd heb ik ook een groot aandeel. Onbewoond eiland, dat denk ik wel, ja. Mag ik dat al vertellen?
Ja, dat mag ik al vertellen, toch? Ja, wat maakt donderdag wel. Ja, precies, donderdag wel. Het liedje Vroeger. Ik denk dat we dan het bekeerde schoolhoofd in jou... Ja, misschien dat het iets met hem doet. Die idee van die kokosnoot en je billen bloot. Ja. Die man moet toch niet van staal zijn. Dus. En ik ga natuurlijk ook cello spelen in musical. Ik ben meer achter mijn cello te vinden dan... zeg maar als mevrouw van Kampen. Ja. Dus ik mag heel veel mooie liedjes ook begeleiden. Ja. En dat is heel fijn. Als ik muziek hoor, dan voel ik me vrij. Ik dans, ik zing, ik kan er zelf weer zijn. Nooit geprobeerd om zelf mee te doen aan de Kinderen voor Kinderen cast? Ja, ik wilde het wel heel graag, maar het was al niet eens het proberen waard, want ik woonde veel te ver weg. Mensen van mijn school wel, maar ik op een of andere manier had ik helemaal niet aan gedacht dat ik daar ook bij zou kunnen. Ik dacht dat je, weet ik veel, daar uit een adellijk huis moest komen of zo. Ik nooit bij nagedacht dat dat kon. En ik had een zachte G. Dus ja, dat maar ging je hebt wel de R. Nu inmiddels, ja, oh, heel hard opgeoefend. En nu mag ik eindelijk. We voelen het ritme en ben jij bestand tegen kinderlijke energie? Nou, dat gaan we meemaken. Dit was de eerste dag vandaag. Je gaat er anders van spelen. Dat heeft een soort andere... Het heeft net iets anders nodig. Misschien is het wel aanstekelijke energie. Ja, ik word er gewoon super vrolijk van. In mijn contract staat dat ze niet tegen me moeten praten. Buiten het podium. Okay. Kleine mensen moeten niet tegen me praten. Ik heb ook niks mee met kleine mensen. Ze hebben hoge stemmen, je krijgt er hoofdpijn van. Ja. Nee, ik heb een auditie gedaan met die jongetjes. En... ik was vooral verbaasd over wat ze allemaal konden. Hmm. Ze kunnen dansen en zingen. Pats, tekst, moeilijke scènes met lappe tekst. Waarvan ik dacht, hoe krijg je het eruit? Ja. Ja. En jij hebt daar 4 jaar voor geleerd. Ja, en ik kan het nog niet. Dus, ja.